Nou, vooral dat shirt er maar goed uit. Ik zie hem allereerst hoe een prachtig mooi salad zie. Maar we zijn zeer in de plaats. Heel smoek, een mooi bark achterin. En dan zit je echt op de mooie stoeltjes hier. Aan de zin vooral je. Ja, zeker. Ben je extra nieuwsgierig? Ja. Ik had een beetje een liedje future kleren. Dat lijkt wel heel leuk, ja? Ja, ik ben altijd baas. Oeh! Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben hier in Burgen, bij de plaats. En ik zal jullie together met mijn Ilse naar de vaststelling Christ de Saffelen waarom van Pier 21. Hier ziet de posterrek. En ja, ik ben heel nieuwsgierig hoe het ook gaat. Maar we gaan eerst zelfs even een hapje eten hier bij de plaats. En dan zet ik aan in een stukje vallen. Ik zeg een heel mooi stukje tekst hoe het de vaststelling precies om gaat. En dan weet je hem een beetje hoe wat. Ik maak wat shots met tijdens de vaststelling. En misschien dat ik na jaren nog even met de beide acteurs praten. Dus dat zou wel heel leuk zijn. Dus ja, een theater, jongen. Ik zou ze via het te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Nou, vrouw, ben je extra benieuwd waar het toe gaat? Zeker. Zeker dus even vallen, hè? Zeker. Het is 3 dagen van Christ. Elke keer is druk dwaan met tarieering van de feestdagen. Dit jaar is het extra spannend, want Frank maakt het speciaal voor het dorp een Christmusical met jonge band. De repetities zijn in volle gang. In alle hectiek ontdekt Joeke, zijn zuster, dat ze op een nieuwe verwachting is. Daar schrikt ze enorm van. En ze kan net langer voordrukken wat ze eens al heel lang viel. Ze wil geen mem wezen. Frank daarvoor wil niet liever als together met zijn man ouders worden. Wat volgt is een lange nacht in het decor van de Christmusical van de band. Dat haar een tje stelde binnenwensken in botsen. Haar ideeën over haar eigen ouder en jeugd en over wat het budget om zelfs ouder te wezen. Nou, dat klinkt heel nieuwsgierig, dus die zit wel beleven. A few moments later. Nou, vooral dat shirt er maar goed uit. Lekker eten. Nou jongens, en ik ga het voorjocht dat ik krijg even bij de soundcheck zien. Dus dat is wel heel leuk. Ik zie hem allereerst hoe een prachtig mooi salad zie. Maar we zijn zeer in de plaats. Heel smoek, een mooi bark achterin. En dan zit je echt op de mooie stoeltjes hier. En maar eens even zien hoe mooi podium het is. Ik zie wat soort van treden liet je het wel. En ze ben hun dus al druk aan het tarien en ik krijg even aan het hoekje zitten. Ik zit wel een beetje zacht deze, maar ja, ik ben heel benieuwd naar de vaststelling. En dan mis ik zelf echt wel een beetje. Ja, vroeger deed ik natuurlijk zelf heel vol aan toneel en theater. En als ik dit dan zie, dan jokt dat wel een beetje. Dan mis ik dat wel heel wat. Dus des te leuker is het om van de jongen hier te wijzen en te zien naar dit stuk. En ja, ik ben heel benieuwd wat ik ervan vind. En ik zou zeggen, laat ik even weten wat jij me ervan vindt. Als Julian en ik het nieuwe wensje adopteren zo. Ik weet dat het ongewoon is en net het eerste was dan things, maar stel je voor dat het zo perfect was. Dat was geen band meer en wij willen heel graag. Het zou zelfs familie wezen. Zo'n genen delen, daar hoeft je net meer voor te zorgen, maar ik is er vaak welkom als was. Dat is om het samen te sissen, u's draagmem dan. Dat gebeurt vaker. Dat zussen dat voor broers nog bekennen zelfs sissen dat het mijn eicel doen als je die en haar. Dat stoot alleen nog draagst. Ook net als dat mensen denken, dan is het gewoon dat het geen band is. En dus familie zo nog hechter willen. Oh, de skip. Dat Elisa van een deel bij u komt te werken. Je doet zo volle met iets houden voor diezelfde als nou. En het zou zelfs een verlichting wezen kennen. We zouden de oude borgerij kijken kennen. Van de Sietsemes. En het waren wel ons van mij te kennen. Mijn hele retatuur. Van die blokjes uit. Nee, in het vriesvak, bij de Oranje vriesgrientes. Nou, dat was met de jam, want het lijkt echt daar. Nee, in een sek. Zie je maar grote letters op mijn plaatsje. Ja, zelfs heb ik vast. Als er zin is om te snijden en te skillen, dan maakt het mij dat net uit. Huh? Ja, dat weet ik net uit, want ik hou het altijd uit het vriesvak. Doe maar gewoon een dijkwoord, liek het, oké? Nee, maar Heid, moest even in de winkel vragen, want ik in is, nou ik net helpen. Heid, wacht even. Hij moest even om de vrouw van de kassa vragen, ja? Oké, ja, dan zocht hij zet dus. Oké, doei. Ja, doei. Leuk om even te zien. Hey, heel veel succes aan, jongens, hè? Zet hem op.
A few moments later. Onder de wielens rent de zaal al mooi vol. Dus dat is natuurlijk altijd mooi. Doordat ze zo goed als uitverkocht binnen. Dus dat is altijd mooi, dat maat ik. En ik zal dus Mem en Ilse even ophellen. Want ja, die maat ik nog ergens omstruinen. Ze zeggen, ik vind ik in en dan zie ik je wel een mooi plakje op. En hopelijk heb ik niet van een hele mooie vaste. Gaan de zin in vooral je? Zeker. Ben je met zo nieuwsgierig? Ja. Ik had een beetje een liedje future gekregen. Dat lijkt wel heel leuk, ja? Ja. Baas, Ik ben altijd baas en bovenbaas. Oeh, nou, dat zit er echt goed. Je hem al hoort, hoor? Heerlijk. Sorry, ja. Ja, hier, ja. Mooi van Roan een plakje. En dan kijk ik wat filmbeeld, maakt je zo mooi. Ik wil op het hoekje. Ja. Nou, volle willen mij de vaststellen. En ik ben vooral heel benieuwd naar de keer van de vervoer. Dus dat gaan we tranen even door. Dan door. Oh, shame, krijg ik nou wat? Dit is er nog wie? Dank je. Krijg je er saf of waarom, jongens? Oh, dat twijfelen we nog wel. Dat twijfelen we wel zo. Hè? Het is heel mooi hierbij, maar poeh. Soms is het ziek. Oh, wauw, ben ik dat de beste? Waarom neemt zo de telefoon net op? Hè? Ik weet dat je de hele tijd te bellen. Wat? Waarom de telefoon net opneemt? Oh, die staat nog op stil. Sorry, sorry. Het is gewoon even dit moment nou. Verdomme! Sorry. Sorry. Ik wist niet omdat het hier met onder blokkeren hier. Ja, nee, dat weten ik net. Appel. Ja, ik moet op pilvergetting wijzen. Dat kan net oors, maar ik begrijp het net. Toen komt mij nooit. Maar is er wel wat fleuriger bij Sandy, hè? Wat? Nou, het is toch... Of is het net van Bas? Ja. Jawel. Nou dan. Ja. Ze zeggen dat het oors is als het je eigen baan binnen, dat het vanzelf ging, maar het is helemaal niet zo. Ik vind het vreselijk. Nou, heftig, wat uit. Hier er al even door. Poeh, ja. Wat vond je ervan? Mooi. Ja. En sowieso heel goed spelen. Echt super goed spelen. spelen. Ja, echt prachtig, ja. Dus trend in de regen. Ja. En op een gedeelte ook wel herkenbaar. Bepaalde dingetjes wel herkenbaar. Ja. Maar wel pittig, hier denken we nog wel even hoe night, denk ik. nog wel even een keer hoe night. Ja. Maar we nog wel even Het is eigenlijk ook wel een heel moeilijk onderwerp. Hè? Dat was het eigenlijk natuurlijk net. Nee. Het was ook heel moeilijk om dat bespreekbaar te maken, denk ik soms. Ja. Wel mooi dat het op deze wijze dan wel bespreekbaar maken wordt, En denk vooral ik. dat ze ook heel mooi uitleidt dat het in en door last van Dat het last van elkaar stiert. Ja. Ja. Maar dat maakt je dan natuurlijk. Maar ja, als je nog heel nieuwsgierig bent naar hoe dat dan is, dan mag het inderdaad echt zien. Want ik kan het eigenlijk net onder woorden brengen, zou even in een patient vertellen waar dat dan hoe het is. Vind ik. Dan kunnen we het er daarna nog een keer doen. Ja. Maar het is wel de moeite waard om erheen, dat denk ik. Vooral als jonge mem zijn, ja, denk ik wel. Wel alle mem zijn er hoor. Oh, nou, ik was al andere mem zijn er wel. Toch Ja, wel, ja. ja. Dus wil ik wel horen. Misschien wel zo'n bord. Ja. Omdat ik USB met trotte Jan. Ja. Dat is de best onbegist. Ja, het is net samen wat mem bent. Nee. Het is een hele verwording. Hè? Dat is het echt. Dat ons is heidbest. Ja, dat zijn we. Kijk, dat werd in het verhaal ook verteld. Hè? Als heid zijn, dan stap je wat makkelijker erbij bij. Hè? Van hé, ik wil van een jongen te reden in. En als mem zijn van hé, zoals van een jongen, dan ben we hier naar je theatervoorstelling. Maar er van alles regelen worden en veel is heel verantwoordelijk krijgen. En schuldig. En schuldig. Dat is toch wel een verschil tussen heid en mem, denk ik inderdaad. Ja. Nou jongens, ik leer ook aan nog correct interpreteren maar de acteurs. En ik ben vooral heel benieuwd wat zo'n emotionele rollercoaster als acteur maar die doet. Nou, 40 keer. Poeh, ja. En ze jouwen echt helemaal volledig. Dus ik ben echt heel goed acteerd. Dus ik ben heel benieuwd wat dat mij hun dochter is maar. En hoe ze hun daarop tarret haar bewezen van. Dus samen Hoe even wordt dat ze jaren. hunzelf misschien niet vinden? Ja. Slaan we eens even bij hun jaren. Laat ze eerst maar even bekommelen ook, want ik denk dat ze dat wel even nodig Maar ja, ik vind echt een prachtig stuk. Ik heb wel echt ik wel van genoten. Ik wil heel prettig humor denk je zien. Ja. Dat maakt het dan ook wel luchtig. Ik denk dat dat wel mooi is, want het is wel een heel zwier onderwerp. Dus Ik denk dat die verdeling heel goed is. heel goed is. Ja. Wie maakt het ook in bezinkelen? Wie maakt eerst mijn drankje dan toch? Ik kom zo weer op. Nou, ik maak het even achter zien. Ik zal eens even zien waar het ze binnen. Hoi. Hoi.
Nou, goeie. Hi. Ja, best wel heel minor nu, zeg ik wel. Heel minore vorm. Ik ben er een beetje stil van zelf. Leuk. Ja, echt wat een prachtige voorstelling. En wat een topacteur. Ik ben er echt een beetje speechless van. Dus chapeau. Ja, ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig van... Hoe viel het nou want je bent best wel heel intensief daar op het podium. Hè? Zowel fysiek als mentaal wel heel zwaar. Maar hoe viel dat nou dan? Want je de meesten met al jezelf maar even gewoon de voorstelling zien en wat ze daarvan vinden. Maar ik ben wel heel benieuwd. Maar ik ben wel heel benieuwd. Je stappen nou van het podium af. Dus hoeveelste vaststelling vind je? Vreed of sneu? 8 keer. Ja, het is nou dat vader na de première. Ja, blind. En nou, wat viel dan als dan van het podium? Wat doet dat met die? Ik ben zo ziek als een hond. Maar Ja. dan ben ik sowieso, ik ben niet goed. Oh, maar komt het terug het spelen? Of? Nee, doe wie is dan net fit? Gewoon verkoudheid. Ach, leven. Dan des te pittiger is het dan zijn jongens, zeg maar. Ja. Zo meteen gelijk slapen. Ach ja. Morgen. Ja. Show must go on, zeg maar dat idee. Ja. En want daar lijkt een hele ziel en zaligheid erin, is het juist helemaal. Ja, dat vind ik wel, ik probeer het in het Fries, maar ik vind het wel moeilijk. Mij beide, hè? Ja, best, ja. Ja, zeker, voor minder doen we het niet natuurlijk. Je moet wel echt iets op het spel staan. En daarna is het voor mij altijd eventjes weer een soort van samenvatting van hoe ging die nou, wat ging er goed, wat ging er minder, hoe was het in deze ruimte, toen eigenlijk heel technisch. Ja, het is echt als workshops dat dan eigenlijk wel weg. Ja, sowieso. Ja, krap. Ja, hè? Ja. Dus je steekt naar de ding van, dit hier toch oorzaan wel, of misschien kan het volgende keer beter, of echt op die weer is het. Ja, totaal. En Benno is wel goed, die zegt altijd, doe maar rustig, het is oké. Terwijl eigenlijk ben ik dan helemaal zo, nee, dit en dat en zus en zo. Ik zit er altijd veel te veel bovenop. Dus Benno zegt, volgens Benno, en dat is eigenlijk wel een goeie, we mogen eigenlijk niet over de voorstelling praten, net erna. Nee, ja. Wel een goede wisselwerking daarin. Ja. Beter de volgende dag eigenlijk. Maar ik ben heel geneigd om dan meteen erbovenop te zitten. Ja. En je had 40 voorstellingen staan ongeveer? Ja. En hoe bereid je hem soms eigenlijk van? Hoe lang oefen je hem hiervoor? Want je bent echt constant op en constant ontpraten, emoties heen, leeg, voor, achter, boven. Hoe lang door het soms? 6 weken. Het repeteren wel. Ja. 6 weken? Ja. En dan alle dagen? Of Nee, nu was het ook echt gatenkaasrooster. Ja, hè? Wij maakten ons heel erg zorgen. Ja, nou dat is best wel krap tiert, zeg maar. Ja. Zeker. Ja. Maar uiteindelijk, het was zo'n leuk team. Ja. Wij klikken ook superleuk, dus dat helpt enorm. Het had voor hetzelfde geld dat het niet in elkaar kunnen klikken. Dan wie het wel oorswest, zeg maar. Ja. Zeker. Ja. Ja. En wie het de eerste keer dat je hem together iets speelde? Ja. Hè? Oh, wauw. Ja. Nou, zoals ik zei, echt chapeau. En ja, meestal gaan zeker in deze voorstelling is het meer dan würdig. Wel heftig. Dus ik denk dat ik vandaag nog wel even wekker lees. Vooral als jonge mens zijn. Ik herken heel veel dingen er wel in. Dus echt prachtig. En dankjewel dat ik even achter de schermen zie. Want dat is wel eens leuk. Ik vind de meesten wel leuk om te zien. En heel veel succes met mijn vierde vaststelling. En yes, het wel. Dankjewel. Hartstikke bedankt. Ja, heel erg bedankt. Geweldig. Schitterend. Kunnen jullie op het toneel? Want dan heb je ook licht. We staan nu in het donker. Nog even een keer op het toneel. Even een keer op de boek. Nou, wie ben even kindloos, dus ik ben je graag. Ja, maar nu kost het me toch moeite, dat zie je toch? Precies. Ja, moeten we bukken? Ik zit er, wat is mooi. Gaan we nog rechtop? Bukken. Nou, dan wijk naar je buk. Dat is wat. Ach, nee, dan moet ik ook. Ja, Nou, dit is leuk. heel leuk. Ja. Hey, dankjewel. Joe. Dan stoor ik je echt niet meer langer. Nou jongens, hier leven nog wel even wekker van, denk ik. Ik vond het echt een prachtige jongen. Eerst lekker eten hier in de plaats, heerlijk. En toen mocht ik nog even achter de schermen zien. De vaststelling weer echt heel indrukwekkend. Nog even in Peteer hadden en nog op een foto kwam. Ja, tierenslagen jongen, dacht ik. Wel. Ja, niet willen missen. Net wel, nee, dat gingen we net missen. Nee.
Nou jongens, van nou zoek ze. Vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. En on tonight zit vlog. Hey hoi.